Er is de laatste 24 uur in Friesland één nieuwe coronapatiënt vastgesteld. Het gaat om een studente uit Smellingeloon. Zij zit met haar familie in isolatie. Er zijn ook 10 mensen positief test in Friesland. Het gaat om bij de GGD bekende gevallen, want intussen is wel duidelijk dat het coronavirus ekbot onder de radar opereert. Voor u op het JRVN bij de GGD zit Onno Valkena. Ja, Onno, had de GGD de situatie nog altijd goed onder controle? Nou ja, de hoop is dat het aantal nieuwe coronagevallen een beetje afvlakt. Het wie eerst op de dag, jeder op een dag, wie er geen nieuwe geval. Maar ja, nou docht blijken dat het toch een nieuw geval is. Het gaat om een jonge dame uit Bornburgum die stage doet in het UMCG, dus het Grutte ziekenhuis in Grens. Ja, bij mij zit directeur Margreet de Graaf van GGD Friesland. Ja, wat kan je eens verder vertellen over dit nieuwe coronageval? Het is inderdaad een jonge dame van in de 20. Ze heeft stage gelopen bij het UMCG en is nu thuis in thuisisolatie met haar vader, haar moeder, haar broer en zus. Nou, dat is het eigenlijk wel over dit geval. Ja. Had ze de corona dan in het ziekenhuis opgeroepen? Nou, de bron is ons nog niet bekend, dus daar loopt nog onderzoek naar. Ja, dus het zit ik via de contactonderzoek in het ziekenhuis. Ja, inderdaad. Maar UMCG is een ziekenhuis wat daar goed op is ingesteld. Eigenlijk alle ziekenhuizen. En die weten prima wat ze hiermee moeten doen. Ja. Wat je ik zie is dat de ziekenhuizen die beginnen wat strenger te worden met regels. Het MCL in Ljouwert site voor mensen die je lezen, Ljouwert net meer als één bezieker op een dag. Ja, en dat zie je dat niet alleen ziekenhuizen zijn, maar eigenlijk iedereen is zich aan het beraden van goh, wat betekent nou die richtlijn van die Mark Rutte in de persconferentie naar buiten heeft gebracht. Wat betekent die nou voor mij? En het belangrijkste is denk ik dat je in de gaten houdt dat de bedoeling is om uit de buurt te blijven van elkaar. Het is normaal helemaal niet onze gewoonte. We zijn sociale dieren, maar een virus die houdt daarvan. En hoe meer afstand wij houden tot elkaar, hoe beter we het virus kunnen vertragen, de verspreiding kunnen vertragen en daarmee de kwetsbaren in de samenleving kunnen beschermen. En dat betekent voor bezoek ook. Ik snap heel goed dat een ziekenhuis deze maatregel neemt en past ook wel bij wat Mark Rutte zei. Kwetsbaren, opa's en oma's, ja maar even niet bezoeken. Dat is misschien nog beter. Ja, en dat je nou een jitjesfeestje gaat doen, maar even net heen en weer? Nou ja, ik hoop dat iedereen zijn verantwoordelijkheid neemt. En misschien 2 meter tussen de stoelen. Of degene die zijn verjaardag viert zegt, weet je, ik stel het even uit tot de zomer. Iedereen moet zijn eigen verantwoordelijkheid nemen om in dit geval gewoon echt even afstand te houden van elkaar. Zeker als je klachten hebt, gewoon onmiddellijk thuis blijven. En daarmee verspreid je het virus verder niet. Maar ook als je geen klachten hebt, gewoon even wat minder sociaal doen. Ja. Er binnen minder nieuwe gevallen in Friesland, maar ik in heel Nederland. Maar dat had ik ermee een wat oortestbeleid, hè? Ja, wij hebben in dit geval nog op het oude testbeleid getest. Maar toen ook al wisten we dat een deel van de gevallen gewoon onder de radar zou blijven. Want met milde klachten hebben wij niet getest. Zeker in het begin niet. En daarmee mis je eigenlijk al 80%. Want bij de meeste mensen die gewoon normaal gezond zijn, heeft de ziekte een heel mild verloop. Dus dat betekent dat je voor die andere 20%, daar test je eigenlijk voor. En als je zegt er is niks of er zijn nog maar een paar, dan is dat bijna een vertekend beeld. Ben ik mensen die komen nou waarom uit Eersterik van wintersport. Ja, Eersterik is nou een echt coronagebied. Dan kun je maar beter thuis blijven. Ja, zeker. Maar je wordt er net test. Nee, het is de bedoeling dat mensen die terugkomen uit zo'n gebied ook hun eigen verantwoordelijkheid nemen en 2 weken thuis blijven. Eigenlijk een soort vrijwillige quarantaine. Zelf kijken, ontwikkel ik ook klachten. Als je klachten ontwikkelt, ook thuis blijven totdat het 24 uur minimaal over is. Onderwijs, ja, dat is en bloed. Ik een groot punt van discussie. Squalm van wat zit onderwijs wraksel je ermee. Er binnen squalm die meeste grote squalkoepels in Friesland die kiezen ervoor om iepen te bloeien. Wat is het advies van de GGD? Het advies is eigenlijk vergelijkbaar met de basisregels. Hè? Dus afstand houden, niet met te veel mensen tegelijk bij elkaar. En dan zit je op een squalm bij 1000 ben. Ja, en als je klachten hebt, en zitten wel in verschillende lokalen, maar als je klachten hebt, thuis blijven. Dus als 90% van de mensen dat navolgt, kinderen thuis blijven zodra ze iets klachten hebben, ouders die hun kinderen thuis houden als ze klachten hebben. Als 90% van de mensen dat navolgt, dan is op een school het risico op verspreiding al 0,0003% volgens de berekeningen.
Ja, daar ga je volgens mij een aardig sterk argument te pakken. Zie je dat de squal en Wietelitte? Nou, we kijken nog even op welke manier we eventueel nog speciaal naar scholen gaan communiceren. Maar sowieso zijn we bereikbaar voor overleg. Het kan zijn dat er deze week inderdaad nog eventjes wat communicatie uitgaat. En anders is altijd de site van de RIVM, ook voor scholen. Of overheid.nl, daar staat handelingsperspectief op, ook voor scholen. Ja, nou, squallen en squalbestuurders die wakselen hier mij. We hier jeder op een dag in contact met Frico Loren, een hele grote christelijke koepel voor voortzet onderwijs. Die hebben besloten om manje nou eerst wol iepen te gaan. Het Bogerman College in Snits, Bornego op het Jereveen en Lutger in Drachten binnen onderdeel van onderwijskoepel Frico Loren. Zij lieten de leerlingenman die gewoon naar squallen komen, maar dat kan samen verrorie als het coronavirus verder oprukt. Het is van dag tot dag op dit moment. Maar ik moet wel zeggen dat er onder bestuurders en onder directies van scholen steeds meer de twijfel heerst van hoe lang kan dit nog doorgaan? Want de verwarring neemt wel toe in onderwijsland. Het ministerie van Onderwijs heeft juist bekendmaken dat squalbestuurders zelfs besluiten maken om iepen te blijven of de dwarren dicht te houden. De prioriteit ligt vooral bij de baan in de examenklassen. Dit is een cruciale periode, nog 5-6 weken en dan beginnen de examens ook. En dat betekent dat wij alles zullen doen om de leerlingen goed voor te bereiden. En ik hoop oprecht dat het ministerie heeft nagedacht over een noodplan. Dat als de scholen dichtgaan en ook de examenkandidaten misschien niet meer op school kunnen of mogen komen, dat er dan toch goed examen gedaan kan worden. Met andere woorden, dat deze leerlingen wel een kans van slagen hebben en houden. Ooronderwijskoepels denken er nog hoe na als ze nee wiki iepen blijven of net. En basisscholen De Legeen, met vestigings in Gouw en Siebrande-Born, is zo'n vreed al dicht uit Vaswarg, omdat de skwanszoon van de directeur mogelijk besmet is met het coronavirus. De skwanszoon van de directeur heeft in besmet gebied west. Hij is ziek en zit in quarantaine. En ik al is de squallen dicht, liep ik goed water van een middag drok boaten op het Squalplein. Ik die eerlijkse hemelactie in het dorp door baan van de squallen en haar ouden gong jood gewoon terug. Als Mienskipskwallen De Legeen na weken weer hiepen gaat, wordt pas morgen besletten. De baan van Gouw en Siebrande-Born zitten er eerst net mee. Zij vermijdt haar voor eerst wel zonder lesprogramma. En medewerkers van de Friese Poort die bieden haar een help aan in de Zwarg. Nou de squallen de komende tijd haar onderwijsactiviteiten skrost het. Er zijn haast 100 docenten die diplomeerd binnen om te werken in de Zwarg. Een groep van deze medewerkers had intussen een oorjoen dat zij aan de slag willen in de Zwarg. De Friese Poort wil op deze wijze de sector graag helpen. Dit geldt bijgelijks ook voor de bennenopvang. De Friese Poort had juist besloten om de dwarren te sluiten.